Hey, welkom bij ons volgende werkplaatsvlog. Er heeft iets meer tijd tussen de vlogs gezeten dan ik had gewild. Maar ja, dat loopt nou eenmaal soms zo. En vandaag starten we in een ruimte die jullie denk ik nog niet eerder hebben gezien. Maar dat is onze opslagruimte of achterste hal zoals wij hem noemen. Waar onder andere wat langslapers zijn, dus auto's die hier meer dan een paar dagen of soms zelfs een paar weken zijn. Wat eigen auto's, eigen opslag van het personeel, de winter- en zomerbanden. Onze velgerichtbank waar Timo nu aan het werk is. We hebben ook een industriële wasmachine, dat is een heel gaaf apparaat. Nog uit onze tijd als revisiebedrijf. En hier kunnen we auto-onderdelen in schoonmaken. En dat zijn dan onderdelen waar geen elektronica in zit. Er zit een bassin water van ongeveer 800 liter onder. Als we hem aanzetten, dan brengt hij dat op 60 graden Celsius. Ja, zo doe je het. Als je dan het deksel dicht doet, dan gaat die trommel draaien en begint hij van alle kanten water te sproeien. Dat ziet er ongeveer zo uit. Het is een super effectief ding, maar hij verbruikt vreselijk veel stroom. Dus we hebben hem alleen aanstaan als we hem ook daadwerkelijk gaan gebruiken. De RS6 staat hier achter mij te glimmen. En dat komt omdat we hem gewassen hebben. Met de hand uiteraard. Die is schoon en klaar om terug te gaan naar de klant. En het laatste stukje van de klus was onder andere het tunen van de auto. En daar hebben we natuurlijk ook beelden van gemaakt. Goedemorgen vrienden. We zijn weer op weg naar onze andere vrienden in Doetinchem. Want daar staat een RS6 klaar te wachten op de rollenbank. En dat wordt heel erg gaaf. De RS6 heeft een dag of 3 op de rollenbank gestaan. En na de eerste pools heb ik, of tenminste nadat de eerste pools en datalogs gemaakt waren, heb ik veelvuldig contact gehad met DigiCar over de hoe en wat van de prestaties. Hoe nu verder, wat gingen we wel doen, wat niet. Want dat is niet een auto die zomaar even goed tuned. En zeker niet als er al van alles aan gedaan is. Want wij waren niet de eerste die hem gingen tunen. Dus er is, voor zover ik weet, bijna een hele tank brandstof doorheen gestookt op de bank. Tientallen vermogenspools zijn er gedaan. Hij is 7 of 8, misschien wel meer keer opnieuw geprogrammeerd. Ik ben in ieder geval op de hoogte van 6 keer en daarna volgens mij sowieso nog 2 keer. Dus dat zegt wel iets over wat er voor nodig is om zo'n auto goed te krijgen. Hij staat nu klaar met dyno sheets en alles erbij. We moeten nog een half uurtje. Dan kan het feest beginnen. Zo, check. Dit is de RS6 zoals wij hem hebben ingeleverd bij DigiCar. Dus met modificaties en de tune zoals die voordat wij er iets aan deden getuned was. En je hoeft geen raketgeleerde te zijn om te zien dat dit niet zo heel netjes is. 971 Nm, veel koppel. 220 Nm meer dan standaard. 641 pk's, grofweg 40 pk meer dan standaard. Maar niet wat je zou verwachten van een getunede RS6 met andere downpipes en betere koeling. Maar wat eigenlijk nog veel schokkender was, dat was de datalog die we maakten tijdens deze powerpool. We loggen dan onder andere de ontstekingstiming, maar ook kijken we naar de samenstelling van de uitlaatgassen en dan vooral naar de verhouding van lucht en brandstof. Het zogenaamde lambda-getal. En de optimale verbranding van benzine bereik je bij lambda 1. Dat is een verhouding tussen lucht en brandstof.
Maar een getunede auto, die heb je liever wat rijker. Dus daar moet eigenlijk in verhouding wat te veel brandstof bij het mengsel zitten. Daarmee koel je namelijk de verbrandingsruimte. En uit den boze is het rijden op een arm mengsel. Zeker als je gaat tunen. Maar dat is wel precies wat hier aan de hand was. Bij maximale turbodruk en maximum koppel, dus hier op die piek en eigenlijk dit hele stuk, liep deze motor zogenaamd op lambda 1. En dat betekent dat er geen mengselverrijking was. Dan wordt het allemaal veel heter dan wenselijk is in die motor en in de uitlaat. Dat paste ook bij het beeld dat een van de turbo's gaf. Namelijk dat hij gewoon te heet werd. Er zat een soort aanslag op die ontstaat als het daar te warm wordt. Dus we hebben één zo'n powerpool gedaan in deze instellingen. En toen gezegd, oké, hier gaan we niet mee verder. We gaan hem weer terug naar origineel maken. Voordat we dat deden hebben we die software nog wel wat verder geanalyseerd. En daar bleek onder andere dat de communicatie tussen de motor en de versnellingsbak was uitgeschakeld. Zodat, ja, ik zou niet precies weten waarom iemand dat zou doen. Die versnellingsbak die kijkt naar het maximale motorvermogen, past daar zijn schakelgedrag op aan. En als je de motor tunt, moet je dus ook de bak tunen, omdat anders de motor begint te begrenzen. De eenvoudige manier om dat te doen is door de communicatie tussen die twee uit te schakelen. Maar dat kan natuurlijk allerlei andere negatieve bijeffecten hebben. Dus we hebben hem helemaal terug naar origineel gezet, zodat alle systemen weer met elkaar communiceerden en die ook weer zijn originele vermogen ongeveer zou moeten leveren. Nou, die grafiek gaan we jullie nu laten zien. Stok met mods. Dus originele software, maar aanpassingen aan uitlaat- en inlaatsysteem. 750 Newtonmeter. Hij klimt mooi op. Hij houdt hem niet perfect vast. Daar kom ik zo op terug. En hij eindigt precies bij zijn normale piekvermogen. Een paar pk's erboven, maar dat mag je verwachten. Wat je hier ziet gebeuren met het koppel kan komen door de aangepaste in- en uitlaat. Die turbo's die komen makkelijker aan hun lucht. Hij kan onze uitlaatgassen makkelijker kwijt. Dus het zou kunnen dat die turbo net iets sneller op gang komt dan waar die motor ECU op rekent. En dan wordt hij iets wat rommelig in het afregelen daarvan. Maar dit is eigenlijk zoals je het wil zien. Wel ontstonden er meteen een aantal foutcodes toen we hem origineel hadden gemaakt. Er zijn componenten op en aan de motor defect. En die foutcodes die waren dus uitgezet om dat te verbloemen. Maar die waren gelukkig geen beperking om hem daadwerkelijk te tunen. Dus nu gaan we de motor starten en de powerpool doen zoals die uiteindelijk uitgekomen is. Dit is er weer zo een. Dingen die wij doen waar ik heel erg vrolijk van word. Want als je naast die rolmark staat, dan realiseer je dat daar echt wat speciaals op staat. En zo klinkt het. En zo snel vliegt hij ook door zijn toeren heen. En als je dan die cijfers ziet en dit vergelijkt met die oude grafiek. Ja, het is monster. Het spreekt denk ik voor zich. 1083 koppel. 1083 Newtonmeter, 700 pk. Dit is wat die auto op een veilige manier kan doen. Want dat is hoe we ze tunen. We zoeken niet de grens van het mogelijke of de randjes van de capaciteiten van het materiaal op. Als wij een auto tunen, kijken we altijd hoe kunnen we dat zo doen dat die heel blijft. Dus niet met zijn rechte lijn het koppel omhoog en die aandrijflijn in één keer in een wokkel.
Maar iets geleidelijker, zodat hij drivability houdt. Lekker blijft rijden. We proberen wat top-end vermogen erin te laten. Dat lukt niet helemaal, omdat je hem bij maximum toerental in de buurt, die turbo's, net even iets minder capaciteit hebben. Maar dit is een heel fijn rijdende, bruikbare auto met bizar veel vermogen. Dus ja, de Nederlandse wegen die zijn hier zeker te klein voor. De regels ook trouwens. Maar wat een monsterlijk vermogen. En wat een winst ten opzichte van wat het was. Dik 100 newtonmeter en ruim 60 pk. Maar dan nu dus wel in een veilige setup met een goede mengselverrijking. Lambda 0,82 uit mijn hoofd loopt hij ongeveer. Zo blijft hij gewoon heel. En nu is het tijd om ermee te gaan rijden op de weg. Wauw, dat is eigenlijk, wauw, veel meer dan dat kan ik er niet over zeggen. Wat een beest van een auto is dit. Zo ontzettend veel vermogen in één gaspedaal verstopt. Niet in verschillende rijmodi. Gewoon altijd 1000 plus newtonmeter en 700 pk tot je beschikking. En om te beginnen is die uitstekend te doseren. Dus je kunt hier prima elke dag mee rijden. Maar als je dan gang wil maken, man, wat zet deze auto dan een passen. Ik dacht dat ik zelf met een dagelijkse auto met 450 pk snel was. Maar dit is een compleet ander level weer van snel. We hebben net 100 tot 200 km per uur gedaan in 6,58 seconden. Ja, er zijn maar heel weinig auto's die daartoe in staat zijn. En dan de wetenschap dat dat kan op een voor het mechaniek veilige manier. Ja, dan heb je wel een fijne dagelijkse cruiser hoor. Echt, wat een heerlijk apparaat is dit. Nieuw was het waarschijnlijk al niet behelpen. Maar ja, als je hem zo aanpast dat het volledige potentieel beschikbaar wordt wat hierin zit, dan is het toch wel een heel ander en vooral een heel fijn beest. Hier gaat iemand heel gelukkig van worden. Daar ben ik van overtuigd. Hier achter mij staat wat opslag van smeermiddelen, zowel nieuw als oud. Dit bijvoorbeeld is de oude remvloeistof. Op ons remvloeistof verversingsapparaat zitten dit soort vaatjes aangesloten, waarmee we de oude remvloeistof die we afzuigen uit het remsysteem en de remvloeistof die we door het systeem heen pompen opvangen. We hebben een paar van die vaatjes. Elke keer dat zo'n vaatje vol is, loop je naar deze hal toe, dan klik je een lege van dit vat af en een volle zet je hierop terug. Die volle die loopt dan leeg dit vat in en met die lege kan je verder werken. Het is een hele efficiënte manier van het wisselen van de oude vloeistof of het dumpen van de oude vloeistof. En die vaten die laten we dan eens in de zoveel tijd weer leegzuigen, want dat moet allemaal via de officiële weg afgevoerd worden. De meest voorkomende olie bij ons, dat is een 5W30. Die hebben we zelfs in een 1000 liter bulk zitten. In de praktijk zit hier iets van 800 liter in. En hoeven we nooit meer dan een liter of 700 tegelijk te kopen. Want we laten hem natuurlijk tijdig vullen. En dan hoor ik jullie denken, ja maar die andere 100 liter, en wordt dat dan niet oud? Nou, dat heb ik eens een keer aan Castrol gevraagd. Hoe zit dat eigenlijk met de leeftijd van olie? Maar motorolie heeft, ze zeggen niet, het heeft een onbeperkte houdbaarheidsdatum. Maar in een afgesloten verpakking kun je dat in ieder geval extreem lang, dus echt jaren bewaren. En de inhoud hiervan ververst natuurlijk wel gewoon. Nou, als we dan doorlopen zie je een beetje rommel. We hebben ruimte gemaakt, want we hebben een nieuwe voorraad remmenreiniger besteld. Dat doen we ongeveer 1 keer per jaar. En dan komen er 3 zulke hoge pallets vol met dozen remmenreiniger. En die komen hier te staan.
Dit is onze oude olieopvangbak. Daar kon 600 liter in. Althans, hij heeft een inhoud van 600 liter, maar bij 80% vol slaat hij dicht en dan kon er niet meer olie bij. Dus wij moesten heel vaak dat ding laten legen. Dat vond ik irritant, dus we hebben hem vervangen door een iets groter exemplaar. En deze heeft een inhoud van 3000 liter. En die slaat, we hebben nog niet zo ver gehad dat de beveiliging erin sloeg. De laatste keer dat we hem hebben laten legen, kwam er 2000 liter uit. Versus maximaal 480 liter van die, kun je je voorstellen dat we dus veel minder vaak zo'n vrachtwagen hoeven te laten aanrukken om dat ding te legen. In de stellingen achter mij liggen spulletjes van ons personeel opgeslagen. We zijn natuurlijk allemaal hobbyisten. Ik net zoveel als de jongens die voor mij werken. En die verzamelen dus ook auto-onderdelen of hebben meerdere wielensets. Dus iedereen heeft één plank van een stelling, zeg maar 2 vierkante meter of wat meer, aan opslag bij ons op de zaak voor zijn klusjes. En hier staat zo'n project van een van de jongens. Dit is een van de auto's van Michiel. Recent aangeschaft, onafgemaakt project van iemand anders. Deze auto is gekocht om er een aantal onderdelen vanaf te strippen en die te gebruiken voor zijn eigen Golf 2. En dan hebben we hier, nog een van mijn auto's. Een BMW E30 325i Touring die grotendeels geprepareerd is voor het circuit of voor gebruik als driftauto. Dus onderstel, remmen, motorisch, sperdifferentieel, ander brandstofsysteem. Er zit eigenlijk van alles op en aan. Waardoor het een hele leuke auto is om een dagje mee op het circuit te gaan of om een driftcursus mee te doen. Maar hij heeft geen interieur, of althans, hij heeft maar 2 stoelen, dus hij is niet geschikt voor dagelijks gebruik. En deze gebruik ik in de praktijk helemaal niet, dus die staat te koop. En dan de laatste auto in onze zogenaamde achterste hal, dat is de BMW M3 van onze werkplaatschef Tim. Daar hebben we al een keer een video over gemaakt en binnenkort komt er een update over deze auto en over Tim's Daily. En ook deze staat te koop. We zijn aanbeland bij de bandenhoek en hier ligt een setje Thomasson wielen met Michelin Pilot Sport 4 S-banden in 19 inch en daar hoort een verhaal bij. De eigenaar van de wielen en die banden ook trouwens heeft een Ford Focus ST en heeft daar gebruikt een set lichtmetalen velgen voor gekocht. Nou, dat kan ik alleen maar aanmoedigen. Want echte lichtmetalen velgen, zoals deze Thomassons, daar gaat je auto zoveel beter van rijden. Dat is een ware openbaring. Maar er zit een addertje onder het gras en dat is gebruikte wielen. Want zoals wel vaker markeert daar ook dit keer wel wat aan. En niet wat, heel veel zelfs. Die jongen heeft die wielen gekocht en ze vervolgens opnieuw laten opmaken. Want er zaten wat kleine beschadigingen op. Daarna gingen wij banden monteren. En na dat monteren balanceren we die natuurlijk. En toen bleek dat er in 3 van de 4 velgen gigantisch onbalans zit. En dat komt doordat die wielen niet recht zijn. Bedrijven die velgen poedercoaten, die zeggen vaak, wij poedercoaten, maar wij controleren niet of ze recht zijn. En mensen die zelf gebruikte wielen verkopen, die hebben vaak helemaal geen idee wat ze verkopen. En dat bleek ook hier het geval. Ze waren niet duur, maar ze zijn dus wel krom. Nou zou je zeggen, wij kunnen velgen richten. En dat is ook zeker waar. Maar deze velgen zijn krom vanuit het hart. En dan moet je je afvragen of je ze wel wil richten. Nou, deze Thomasson wielen, die zijn, in tegenstelling tot wat soms gedacht wordt, best wel betaalbaar. Uit mijn hoofd kost zo'n set 13 of 1400 euro in de BTW. En daarom heeft de eigenaar van deze set ervoor gekozen om te stoppen met toppen, maar gewoon 4 nieuwe te bestellen. Daar gaan we die dikke Pilot Sport 4S banden opdraaien. En dan heeft hij een goed uitziende, goed in de lak staande, perfect rechte en onbalansvrije topwielenset.
Over Ford Focussen gesproken trouwens. We hebben hier recent ook een start van een clubdag van de Focus RS en ST Club Nederland gehad. Of hoe ze dan ook precies heten. Anyway, daar hebben we natuurlijk ook wat beelden van gemaakt. Hiernaast mij staat een BMW M4 Competition. Die is in huis voor een beoordeling van het onderstel, een set nieuwe voorremblokken en 2 nieuwe 20-inch achterbanden. Deze dus. Met BMW-codering uiteraard. Jullie zagen Timo net velgerichten, toch? Die horen bij deze Ford Fiesta ST, die in huis is voor onderhoud, een algehele staatkeuring, zoals klokje rond. Wat dus de mogelijkheid geeft om ook samen met de monteur even onder de auto door te gaan. En hij wilde graag 4 nieuwe banden. Tijdens het demonteren van de banden, maar voordat we ze monteren, controleren we even of de velgen recht zijn. En er bleken er 3 van de 4 behoorlijk krom. Dus die richten we meteen, zodat ook dit kleine bommetje straks weer trillingvrij over de weg gaat. De BMW 640 hiernaast mij is net als de Fiesta ST in huis voor een algehele staatkeuring en een onderhoudsbeurt. En hier moet ook nog een APK'tje aangedaan worden. Als monteurs, autoliefhebbers of in mijn geval eigenaar van een garagebedrijf die echt van auto's houdt, testen wij zelf ook van alles en nog wat aan nieuwe producten die op de markt komen. En zo doen we dat ook met banden. Want wij willen nou eenmaal weten wat het beste is en wat niet werkt. En zelf natuurlijk op de best mogelijke banden rijden. Nou, hier ligt een set Continental Sport Contact 7 banden. Een zogenaamde UHP-band, Ultra High Performance. En in dat segment is jarenlang de Michelin Pilot Sport 4S de beste band geweest. En dat is nog steeds een hele goede band, maar die is maar in beperkte mate verkrijgbaar. En een van de meest voorkomende bandenmaten op dit moment, voor sportieve hatchbacks bijvoorbeeld, is 225/40/18. En in die maat is er geen Michelin Pilot Sport 4S. Zodoende ben ik zelf min of meer noodgedwongen deze band gaan testen. En inmiddels heb ik ze op 2 van mijn 3 auto's zitten. En ik moet zeggen, de resultaten zijn zeer en zeer veelbelovend. Het zou wel eens kunnen dat dit de betere variant is van de Michelin Pilot Sport 4S. Maar zoals met alles is dat ook met banden een duurtest. Dus ik heb er nu pas een paar duizend kilometer mee getest. Over 10, 15 of 20.000 kilometer. Als we ook weten hoe hard ze slijten en of ze wel of niet kuppen bijvoorbeeld. Dan kan ik daar pas het echte antwoord op geven. Ik kan niet vaak genoeg benoemen hoe belangrijk een set echt lichte wielen is voor een auto. En er zijn velgen zoals de Thomason Superlights of de Motec Ultralights die gemaakt zijn om zo licht mogelijk te zijn. Maar je hebt ook nog tussenvormen, zoals deze BE-velgen die bij Brighton vandaan komen. Uit mijn hoofd wegen deze geen 10 kilo per stuk. En daarmee zijn ze beduidend lichter dan een hoop originele wielen. Iets zwaarder dan de superlichte velgen. Die set Continental banden waar we het net over hadden, daar horen deze velgen bij. Meteen even de rotzooi opruimen die ik gemaakt heb, want anders krijg ik terecht op een flikker van mijn eigen personeel. Achter mij is Arjen bezig met een onderhoudsbeurt aan deze BMW M240i.
En Arjen heeft sinds kort een laptop op zijn gereedschapskar staan, waarmee hij zelf in real-time aanpassingen in de werkorder kan doen, onderdelen of technische informatie opzoeken. Dat zit nog in een testfase. Het is een lastige situatie, want je wil eigenlijk niet dat iedereen met elke computer zomaar in onze werkomgeving kan. Dus het moet een beveiligde werkomgeving en verbinding zijn, waarmee hij, waar die dan ook is, toegang heeft tot onze systemen. Maar de eerste resultaten die zijn in ieder geval positief. Nog zoiets wat we in een eerder vlog al een keer gehad hebben. Een BMW 1-serie met de 1,5 liter 3-cilinder benzine turbomotor. De zogenaamde B38. En onze GMTO-scope waarmee we de distributietiming gecheckt hebben. En hier lijkt hetzelfde aan de hand als bij dat vorige exemplaar. Namelijk dat een van de twee nokkenasverstellers inwendig defect is en vastzit. Dat is een klacht waar je niet te lang mee door moet rijden, want daardoor kan grote, ernstige gevolgschade ontstaan. We sluiten de vlog van vandaag af met nog een oude bekende, deze Cooper S. Clubman. Die is eerder in een mini-special van ons voorgekomen. Vandaag is die in huis voor onderhoud en 2 kleine klachtjes. Eerder hebben we deze auto voorzien van een KW variant 3 onderstel, rondom opnieuw in de remmen gezet en onder andere de remklauwen laten reviseren en poedercoaten. Vanaf nu zal ik proberen om weer wat regelmatiger een video op te nemen. We zijn razend druk geweest, waardoor ik er niet goed aan toegekomen ben de afgelopen, pakweg 1,5 maand. Maar ik doe mijn best en de comments worden nog steeds gelezen. Heb jij nou genoten van deze video? Abonneer je dan vooral ook even op ons kanaal en zet de notificaties aan, zodat je weet wanneer er een nieuwe online is.